We gaan snel verder met de trots van onze vereniging, de Jeugdraad. Geef ze daar een applaus en een buitenmars. En voor u zal u gaan spreken, de kids zelf. Ja, een goede middag allemaal. Normaal geen schrijven, maar we moeten even opofferen. Ik wil even voorstellen in de Jeugdraad. Ze hebben allemaal gaat voorbereid. Dus iedereen gaat dat vertellen. Dus wat een aantal leden en dan kom ik er nog wat in. Goed, kom maar op. Proficiat met die jeugdwetenschap. Weer van samen met er een topseizoen van maken. Goed genieten van onze toppen. Kas, proficiat met die prinsschap verwens je dich een super vaste lavaseizoen toe. Daan, eindelijk 11 jaar. Proficiat met die jubileum. We hebben aan eindelijk genoeg gelicht. Dus tijdens onze jeugdwensen altijd veilig naar huis brengen. Top! Zeer dankbaar zijn we de SV Noord-Neerwijk gaan. Op onze moeders net. Super Daan. Maar er is ons schat te oren gekomen. Voor veel niet zo blieven waren. Prins waren bij een andere vereniging. Daan, serieus? Veel laten dich niet gaan, als je dat maar weet. Voor ons blief ze altijd onze eigen prins op de aarde. Roger, Daan en Kevin, Geer jeugdcommissie willen we ook bedanken. Geer zit top. We maken van u meer dan van onze ouders. En hopen dat we er nog lang met u met mogen. Dag de eerste. Koen de eerste, Alaf. Roger, Daan en Kevin, Alaf. Jeugdraad Ule, Alaf. Ja, dat was de Jeugdraad. Ik wil je allemaal zo'n overtuintje en een goede middag. En de volgende eindjes hebben. Ja, dankjewel wat je weer hier allemaal zit. Fantastisch dat we nu weer met zo'n grote groep staan. En ik weet zeker, die zo'n woordjes zegt hij daar. Er zal vast een tuutje chefs tegenover staan, of niet?
You're